Ja, jongens, we zagen op YouTube al best wel een beetje dat jullie unboxings en pack openings vet vonden. Want de video's van Tom van de Winter Wonderland shit wordt best wel goed bekeken. En dat is super tof, want op YouTube is het best wel moeilijk om voet aan de grond te krijgen, zeker voor ons. Omdat al onze video's die we zelf heel tof vinden eigenlijk bijna niet worden bekeken. Dus dan gaan we maar gewoon over deze boeg gooien. En waar kan je beter pack openings doen dan in FIFA? En al helemaal met FUTMUS nou. Dus dat is wat we gaan doen. Je hebt twee FUTMUS pakketten op dit moment. Je hebt de Premium Jumbo Goud pakket. Daar zitten 24 items in. Waaronder spelers- en verbruiksitems. Waarvan minimaal 7 zeldzaam zijn en 20 goud. Dus dat is al best wel nice. 300 punten of 15.000 coins. Dat is aardig wat. Dan heb je nog speciale. Die is 25.000 coins of 500 points. En het zijn 12 items. Alle 12 goud en allemaal zeldzaam. Dus dat is ook best wel nice. Ik heb 4.650 punten. Dus we gaan gewoon eventjes wat lukraak opengooien, denk ik. Ik houd wel gewoon bij die zeldzaam pakketten. Ik kan er 15 hiervan doen. En ik kan er unlimited hiervan doen. Dus we gaan eerst een paar van die speciale pakketten. En wie weet halen we wel een vette eruit. Ik heb tot nu toe nog bijna niks vets gehad uit pakketten. Ik heb 1 keer Ribéry eruit gehad. En ik heb een aanvallende middenvelder van Manchester City. Silva volgens mij. Dus ja, hopen dat hier de Messi of de Ronaldo of de iets bij zit. Weet je, dat je het kloppen? Ja. Altijd een spannend moment. Nee, het is niet glimmend. Ja, het is wel glimmend, grapje. Maar anders had er al dingen moeten vallen. Kijk wat er allemaal bij zit. San Jose sowieso. Oh. Ja, San Jose. Precies een kabel voor de tv. Super chill. Ja, het is ook heel handig, mijn setup. Ik zit normaal daar op de bank en mijn tv staat hier. Dat is echt letterlijk, nu raak ik hem aan. Hier staat mijn Xbox, hier staat mijn laptop en daar achter jullie is mijn deur. Dus als er nou iemand binnenkomt, die denk ik van wat de fuck gaat er hier gebeuren. Ja, contracten, een paar spelers, positiedingen, tenue. Ja, die heb ik al, Nederlands elftal. Nee, we gaan het gewoon allemaal verkopen. Dan doen we dat al. Ja, dit is de tweede. Dit wordt er vast niet, anders wordt het echt een heel korte video namelijk. Nee, geen dingen naar beneden. Kips, dacht tegen linksachter. Ja, ik heb hem veel betere linksachter. Ik heb Marcelo linksachter staan, dus daar steekt Kips een beetje karig bij af. Nee, dat kan ook allemaal weg. En ik heb zat contracten en zo, dus dat gooi ik allemaal meteen weg. Gewoon lekker verkopen. Dan komen we er vanzelf wel. De derde. Weer goud. Centrale verdediger. Nee. Niks speciaals. Het doet altijd zo'n pijn als je een groot pakket koopt, zo speciaal. En dat je dan een speler krijgt van onder de 80. Dat is gewoon echt een mes in je fucking hart. Dat doet best wel pijn. Ja, 5 contracten. Ik ga er wel wat naar mijn club sturen, want het is op zich wel handig. Oh, ja, die had ik eigenlijk niet overhouden. Ik heb altijd spelers die geblesseerd raken. Koen van de Xbox Clan van Gamersnet kan dat bevestigen. Ik heb altijd spelers die geblesseerd raken. Mijn hoogtepunt is 4 of 5 spelers in 1 potje en dat is echt heel kut. Omdat je dan maar 3 keer kan wisselen natuurlijk. Dus je hebt sowieso dan 1 of 2 spelers die geblesseerd zijn. En dat is niet aan te raden. Want dan verlies je natuurlijk. Links midden, nee, internet, dat is ook niks. Pidditsch. Ik bedoel, 80 is leuk, maar ik ga toch voor de 83 of boven. Waarom komt die nou ineens pas? Waarom? Oh, hij was ook 83, ziek. Carrick. Dus weet je, deze zijn op zich wel aardig. Ik denk dat ik die gewoon op de transfermarkt ga verkopen. Dan kan ik vast wel wat aardigs vervangen. Dan zien we vanzelf wel. Nee. Daar voetbalstadion, Liverpool. Nee, dat kan allemaal weg. Het gaat wel hard hiermee. Nou weet je, ik doe nog eentje van deze. Gaan we daarna over naar de andere. Naar de iets goedkopere van 300. Rechts midden van Bayern Leverkusen is dat volgens mij. Ja, Leverkusen denk ik. Herman. Herman de Sherman. Als nieuwslezer. Nee, dit is hem ook niet. Fred. Fred. Van Frednet. Lozano. Ja, tenue van PSV. Fucking mooi natuurlijk. Krijg weer onder in de comments weer dikke fit. Die van nee, ik ben voor Feyenoord. Nee, ik ben voor Ajax. Nee, ik ben voor Heracles. Ik ben voor
en C. En ik weet dat iedereen me nou uitlacht, maar ik geef jullie groot gelijk. Dan gaan we over naar de andere goudpakketten, die van 300 points. Want we hadden niet zo heel veel geluk. Kijk, 20 goud, 7 zeldzaam. Dus we hopen dat hier de Messi of Ronaldo of wie willen nog meer, Neymar, dat er iemand daarbij zit. Ja, vind een badje. Toppal. Doen we het niet voor. Teddy. Baya, Genie. Weet je, ik heb helemaal niks met Overwatch. Dus toen Tom die lootboxes ging doen, toen... Ik vond het een super leuke video. Dat oprecht. Maar dat komt ook omdat ik super fan ben van Tom. En ik begrijp pas nu hoe erg hij de Zenyatta skin wilde. Want ik denk dat dat ook is wat ik voel met mijn Messi, Neymar, Neuer. Die wil ik nog meer heel graag. Ik wil heel graag de Gea. Vind ik ook prima. Toch liever Neuer. Nee, doe toch maar de Gea trouwens. Dus met de spelers die ik wil, dat hij zeg maar met zijn Zenyatta skin. En dat bindt ons gamers wel. Hoe erg we altijd genaaid worden in dit soort shit. Nee. Is dit? Hey, Fesha. Zou het ook echt Kroatisch zijn voor feestje? Fesha. Michel Macedo. Rafinha. Nee. Haller van Utrecht. Utrecht Mostotsi. Nee, het zijn, het zijn echt fucking veel items, dat wel. Maar ja, wel kut. Ik denk dat ik net als Tom heel erg pech ga hebben, jongens. Het ziet er nog niet echt goed uit. Wel goud, nee. Sain. Nee, ik heb nog... ik kan nog 4 van die pakketjes openen. Ja, Siem de Jong. Woogscoort tegen Ajax, dus wat dat betreft superheld. Ik haat net zoals de rest van Nederland Ajax, behalve dan Amsterdammers. Ja, veel contracten. Die nemen we wel even mee. Het is altijd fijn. Dat denk ik wel. Ik zal jullie dadelijk aan het einde ook nog even mijn team laten zien. Dat is, ik heb best wel een monster team, maar dat komt omdat ik best wel vaak van die pakketjes dingen doe. En dan heb ik niet eens goede shit uit, maar ik verkoop gewoon zo veel mogelijk shit. En op Futbin, super handige site, kun je je speler invullen. En dan zie je voor hoeveel die gemiddeld wordt verkocht, of wat de laagste prijs is waarvoor die wordt verkocht. Dan kan je daar net boven gaan zitten en dan verkoop je hem altijd. En dan heb je altijd meer winst dan wanneer je ze gewoon zo verkoopt. Perrin, centrale verdediger, prima, maar ik heb al 3 of 4 fucking goede centrale verdedigers. Dus die gaan we ook wel even op de transfermarkt verkopen. Vitesse, dat is natuurlijk voor een NEC'er als ik, is dat fucking, fucking, fucking de vijand. Hè, de vieze bijtjes, maar ik ben niet zo diehard fan dat ik alles wat uit Arnhem komt haat. Het is gewoon voor de gein een beetje. Kaas is best wel aardige kerel. Goeie baard, toch? Ja, goede baard, zoals ik zei. En verder niks interessants. Ja, die team G-stijl dingen zijn altijd wel handig. Als je nieuwe spelers hebt. Ja, dan hebben we er nog 3. Wordt dit hem? Wordt dit hem? Nee, geen slingers. Shakhtar Donetsk, Srna. Ja, die weet ik uit ervaring, die moet je niet op de transfermarkt gaan verkopen, want die verkoop je nooit. Die heb ik echt 5 of 6 keer opnieuw erin gezet en ik heb hem niet verkocht. Hector Bellerin gaan we zeker wel op de transfermarkt verkopen en Vasquez zeker ook. Spelers van grote clubs doen het altijd goed, omdat die veel fans hebben. Dus al die fans gaan dan zoeken in de transfermarkt van, ah, ik wil Bellerin, ik wil Özil, ik wil Walcott. Want dan zijn ze voor Arsenal. Dat snap je wel een beetje, denk ik, als je voetbal snapt. Oké, de tweede, laatste. Ene laatste, sorry. Spits, Spaans, nee. Dat is Aspas. Leuke naam. Naast de Wietpas ook de Aspas. Ben Yedder gaan we ook gewoon eventjes op de transfermarkt verkopen. En verder zitten we wederom. Ah, dit is leuk. Dit is leuk. Dit is leuk. West Ham United. Pak een vette film trouwens. Als je nog een keer een film wil kijken en je houdt van heel slechte hooligan films, zeker Green Street Elite kijken.
of Green Street Hooligans. Ik weet niet precies hoe die film heet, maar die is fucking vet. Dat is met Frodo speelt erin. Niet Elijah Wood, het is echt Frodo die de hoofdrol speelt. Want als je hem eenmaal als Frodo hebt gezien, dan kan je hem niet als Frodo zien. Jongens, laatste pakketje. Ja, wat we ook kunnen doen, we kunnen ook twee keer een premium goud openen. Dan zetten we er ook op. Ik denk dat we dat doen, dan spreiden we onze kansen. Nee, geen slingers. En het is niet eens blinkend goud. Ja, dan voel je je echt genaaid. Als je ineens blinkend goud eruit krijgt. Oh, meid, rustig. Koest. Zwart baan. Ik ook niet. Dan nog eentje. We hebben wel weer 32 munten. Dus we 32.000 munten. Dus we zouden dadelijk eventueel nog wel wat kunnen openen. Ja, dat is ook niks. We zijn in Sint-Petersburg. Danny. Dat is trouwens een imitatie van Bears Riding Tanks van onze eigen Dani. Als je me kent echt wil horen, moet je een keer naar Daniel's stream gaan kijken op vrijdagavond. Daar speelt Danny wel eens mee, dat is een echte Limburger. En dat is toch wel een beetje een man naar mijn hart. Ook altijd op vriendendagen. Dat is toch wel lachgieren brullen als Danny er is. Nou, mijn points zijn op. Ik heb er nog maar 50, maar daar kun je echt geen fuck voor halen. Dus ik ga eventjes een slokje ice nemen. En nog twee van deze openen, want we hebben toch munten en ik doe er verder toch niks mee. Ik heb al een best wel aardig team. Bij München staat de verdediger Finho de Thiago. Oh, dat is op zich niet verkeerd. Die gaan we verkopen. Benat gaan we ook verkopen. Of Benjat gaan we ook verkopen. En de rest mag zo weg. Red Bull Salzburg. Of dat was een andere. Oh, chill, munten. Ja, ik zou nog eventjes mijn team laten zien. Mijn Beast team wat ik inmiddels heb opgebouwd. Oh, selecties. Gamersnet FC ook, uiteraard. Ik vind hem best wel aardig. Dit is wel mijn zwakke plek op het middenveld koken. 84, maar ja, weet je. Ik wil graag Spaanse dingen hebben. Ze hebben goede connecties. Deze twee. Is goed voor de teamgeest. Want ik had eventueel ook nog... Ik heb Silva hier, 87. En ik heb Matuidi hier, 86. En ik heb Verratti hier nog van 85. En hier achterin, dat is echt beast. 88, 87, 87, 86. Natuurlijk degene van Real Madrid. Hè? Poepclub. Ik ben zelf voor Barcelona. Maar ja, die zijn best wel duur. Dus dit is best wel sterke opstelling. Ik zou eventueel dit nog kunnen verbeteren. Laat ook even weten, want ik zie altijd mensen met fucking moeilijke opstellingen. Ik vind gewoon ouderwets 4-4-2 of 4-3-3 de beste opstellingen. Ja, laat even weten wat jouw favoriete opstelling is. En zonder dat we geen toffe spelers en pakketjes hebben gehaald. Dat is wel, ja, eigenlijk te verwachten. Want je haalt nooit goede spelers eruit. Dat is echt once in a lifetime experience. Dat je iemand boven de 86, 85 eruit haalt. Dus mocht het ooit komen, dan ga ik ook zo'n hele erge YouTuber titel doen met... Wow, Messi gehaald. Breek tent af, schop deur in. Steek de buurt in de fik. Of zoiets, ik weet niet wat ze op YouTube voor titels doen. Dat klonk wel, vond ik wel als een YouTube titel klinken. Maar in ieder geval, tof dat je hebt gekeken. Abonneer en comment en subscribe ook. En wie weet tot de volgende keer, als het een beetje leuk bekeken wordt.